laat je de wekker? Kwartier van 6. Ja, ik blijf mooi een beetje lekker, dan lekker dichtbij, hè. Maar doe haast nog vakantie, maar je werk je bij een orenpleet. Hoe zit dat? Nou, als je mijn heid die houdt op met de pleats, omdat dat nou eenmaal toekomstgezicht of toekomstgezind net alles sarient als alles. Dus de bedoeling is. Ze bent net bang je, hè? Nee, het ben zo een rustige kei. Dus ik wil mooi. Schrikker ding, hartstikke niks hoor. Maar mijn heid die houdt er mij op. En de bedoeling is dat wij wel wat oors gaan doen. Dus ik. Nee, noem maar, dat komt terug. Wacht, ja, doe maar. Uw cameraman die werd hier rondvallen. Als je, mijn heid die houdt er nou mee op. En wij bouwen nu om als caravanstaling, dus de stal. Dus daarom werk ik hier maar wat. Ik hou wel wat hetzelfde werk, alleen misschien wat op een mooie manier. Hey, waar ben je mee bezig? We hellen nou even wat kei op van de robot. Die robot die melkt een heleboel kei op. Dus het probleem is vaak met die robots van net alle kei die gaan automatisch hinnen. Ja, maar het zijn levende beesten, dus iedereen die doet weg net altijd hetzelfde. Die gaat ik in de serie. Nee, die snapt het speeltje. Ja, die weet het wel. Op het laatst wel een keer. Of die gaan ook gewoon zelf doorheen, dat ken ik. Het mooiste is dat ze gewoon er zelf doorheen gaan, dan hebben wij er tenminste werk van. Dus ja, dat is gek hoe ze schrikken daar en had al wat goed aan.